De Bibeltekst voor deze lektion is 2 Könige, Kapital 19, vers 1, Derch Kapital 20, vers 3. Wanneer du waargeboren bist en woonst in een omgeving waar het zo schijnt, als wanneer de meeste mensen die niet verstaan kunnen, en ze dan die vielleicht meiden doorwegen dat du dein Leben hast zu Gott gegeven, dan is dat goed mogelijk dat die dat tijden zeer diester zit voor die zelfs en ook voor die familie en weet niet waar wieder te komen. Voor een lange tijd hebben we nu al gezien wo Israël kjennichs, dat volk Israël dieper en een zinderland brachten en de afjetterie werd immer ooier. Von der wo wir seinen wo schließlich ein König mit Namen Hezekiah sich noch Gott dreht, trotzdem dort sehr diester Sach mit all der Gegenstand, wat hij had van der Assyrien Armee. Hij schreef uit naar Gott en schreikt naar den Prophet Jesaja am Rot. Ik lade die nu weer aan naar dit programma te horchen, te zijn dat Gott immer bereit is ons te helpen, want we bloos willig zijn naar hem te komen en hem te vertrouwen. Herr, ik dank die waarde voor de Bibel en bid dat u dien woord mocht rijkelijk zegenen. Amen. Hier is prediker Elmer Remmer met het programma Derch de Bibel. Zoals we gezien hebben, dus Hezekiah is nu de koning en Juda. En als hij koning wordt bij Juda en een zeer slimme getrouble tijd, alles weer zeer onzeker. Dat nu het koninkrijk weer weggenomen worden na de gevangenschap, en nu is de Assyriën armee door bij Jeruzalem gekomen, en wel nu dat namelijk het doordoen. Dit is nu zo dat de Hezekiah zich angsten deed. De Rabshakeh is door bij de poort met zijn armee, en proeft wat mogelijk Hezekiah en dat volk moedloos te maken met zijn brave weerd. Hij pocht wat de Assyriën koning al gedaan heeft te andere nationen, en wat hij met Jeruzalem doen wordt. En hij zegt ook dat de Heer God aan niet wat raden kennen. Voor deze Hezekiah is dit nu een zware tijd. Hij leert nu nog maar dem Heer God te vertrouwen. 2 Könige 19, de eerste vers. En dat passiert als de koning Hezekiah dat hield, dat hij zijn kleden tweereed en bedekt zich met zacht zich, en jenk en dem Heer God zijn huis aan. Dat hij zijn kleden tweereed en zich met zacht zich bedekt, weer een teken van hoe zeer hij betriept weer. Maar zei ook dat hij naar dem Heer God zijn huis jenk. Dat is een goede stad aan te gaan, wanneer hij in trouble is. Dat is tijd, ons naar dem Heer God te naderen. Tweede vers. En hij zegt Eliakim, die over dat huishold weer, en Shebna, die schrijven, en de älteste van de priester, bedekt met zacht zich, naar dem Amos zijn zoon Jesaja, de profeet. Ik wonder of zich dit niet ziemlich bekend hield, zoals dat nu is in veel landen. We denken manchmal zo dat onze nation een christelijke nation is, en dat in Hezekiah zijn tijd de mensen niet geciviliseerd werden, vielleicht sogar heidnisch. Maar hast du wanneer in de laatste tijd gehoord van een van de politische leiders die zich naar dem Heer naderen om uit te vinden wat ze doen zullen met de problemen die vooraan zijn? Dat schijnt dat ze bloos naar andere mensen gaan die beroemd zijn dat ze wijsheid hebben, maar die geen geestelijke wijsheid hebben. En die problemen schijnt nemen immer toe, meer en meer problemen, en daar is schijnt geen antwoord. Sogar in veel kerken proeven mensen problemen terug te maken, ohne dat ze naar dem Heer gaan en zijn woord, om uit te vinden wat ze doen zullen. Mijn vriend, God heeft een antwoord voor alle problemen. Of die persoonlijk zijn, of in een familie, of in een nation. Want we bloos door onzeker worden en God zijn woord, de Bibel. Ons veelt nu dem Heer God, en zonen die dem Heer God vlietig uitzeker, vingen die antwoorden en zijn gelukkig en vrij. Ik vrees me dat we dit bijspel hebben, hier, van dem Hezekiah. Die had genoeg goede zijn dat hij zich naar God naderen deed. Hij zegt mannen naar dem profeet Jesaja. En die komen naar Jesaja en zeiden te hem, derde bet vijfde vers, en zij zeiden te hem,
Zo zegt Hezekiah, dit is een dag met veel trouble en dodel en laster. Dan dat is tijd dat de kingen zullen geboren worden, en daar is niet genoeg kracht die te welt te brengen. Vielleicht wordt de Heer God al dem Rabschekken zijn weerd heren, dem de Assyriën kjennichs zijn meester geschickt heeft, dem levende God te lasteren, en wordt aan bestrofen voor de weerd die de Heer God geheerd heeft. Daarom doodbeden voor den die even gebleven zijn. En zo komen dem Hezekiah zijn dienaar naar Jesaja. Zie nu wat de Hezekiah zegt. Vielleicht wordt de Heer God al dem Rabschekken zijn weerd heren. Hij zegt niet, ans Heer God, hij zegt, dien Heer God. De arme Hezekiah. Is vielleicht zo dat hij niet zeer goed bekend is met dem Heer God. Overdag heeft hij genoeg wijsheid dat hij zich naar dem Heer God noodre deed. Eindelijk, hoe kan hij in zijn laag zest hand gaan? 6e en 7e vers. En Jesaja zei te hem, zo zal je tot je meester zeggen, zo zegt de Heer God, angst je niet wegen de weerd die du je geheerd hast, met woont dem Assyriën kjennichs zijn dienaar mee gelasterd hebben? Zie, ik word een juist naar am schikken, en hij wordt een berecht heren, en hij wordt teruggaan naar zijn eigen land, en ik word dat zo inordnen, dat hij dergelijks zweert, wordt in zijn eigen land aangebracht worden. Dat passiert ook boekstevelijk zoals God zei dat het wordt. Zij wo de Heer God dem Hezekiah mout toespraakt. Hij zegt, du brukst die niet remen am des man, die wordt niet naar deze stad komen. Hij deed zij pochen en laster, aber God heeft geheerd wat hij gezegd en gepocht heeft, en wordt met am handelen. Du brukst die niet remen. O, want wie kunnen, maar door komen dat wie worden dem Heer God laten met onze vrienden handelen. De trouble is dat wie met hen handelen. En dan do wie dem Heer God niet vertrouwen, en dan deed God niet met hen handelen. En dan zijn we omkort het eind van de ganze zaak. De Heer kan veel beter met onze vriend handelen als we jemals kennen. Groot zoals hij hier deed. 8e en 9e vers. En zo jenk de Rabschekker terug een funk dat de Assyriën kjennichs tegen Libna tried, dan hij had geheerd dat hij van een lager zwaardje gaan weer. En als hij hier zei dat Terhaka, de Ethiopiën kjennichs komen weer tegen am te trieden, schickt hij boten naar Hezekiah, die zeide, als Rabschekker terugkwam naar zijn land, vond hij door, dat zijn meester en terug weer tegen Libna. En dat drijven van dem Ethiopiën kjennichs hield hem dan terug, van voortswaarde tegen Jeruzalem te trieden. En also schickt hij dus een brief naar Hezekiah als een warning. Af de 13e vers. Zo zal Jesaja te Hezekiah dem Juda kjennichs. Laat dien Heer God en dem du nu vertrouwen dest, die niet aansmeren. En zei, Jeruzalem wordt niet en dem Assyriën kjennichs zijn hang overgeeft worden. Zij, du hast geheerd, wat de Assyriën kjennichs gedaan had te alle landen. Die had den ganzen koor vernicht. En was du geraad worden? Had de nationen er jette aan geraad die mijn vader vernicht heeft? Zoals Gotsan en Haren en Reitsef en de Eden kingen die en tellen serveren? Waar is de Hamad kjennichs nu? En de Arpad kjennichs? En de kjennichs van de stad Sepharvaim en Hena en Iva? Jo, dat wie een brief die dem Hezekiah zeggen verstimmelen wordt. En dat wie ook zo. De Assyriën kjennichs had alles vernicht en zijn gang. En hoe dacht Hezekiah dat hij wordt geraad zijn? 14e vers. En Hezekiah kreeg den brief van de boten er hand, en las den. En Hezekiah ging en dem Heer God zijn huis en spreid den brief uit ver dem Heer God. En weet dat een goede idee, vriend. Want wie brief kreeg van mensen die ons dam zijn en ons kritiseren, dan is dat een goede idee, die ver dem Heer God uit te spreiden. Ik had tot die brief gekregen, die mij zeer kritiseren deden, en ook zeer schöne brief, en einem badet dat manchmal zeer, wanneer een slechte brief krijgt. Aber waar den Heer God nemen is een goede weg door met te handelen. Hij kan dat uitarbeiden, wils hij weet ganz correct wat door er hingen is, wat we niet weten.
Laat hem daarmet handelen. En zie wat hij nu deed, 15e en 16e vers. En Hezekiah bid tot dem Herr God en zeid, O Herr God, Israël Herr God, die tussen de cherubim woont, du best God, du alleen, over al die kjennichrijken op de eerd, du hast de hemel en de eerd gemaakt. Herr God, jef nu obacht en harch, maak die ogen op, en zie, en hier wat des Sennacherib zegt, die am geschikt heeft dem leven je God te spatten. Zie hoe Hezekiah nom herkomt. Hij pracht dat de Herr God hier zal, en den brief zijne die door ver am uitgespreid is. Manchmal is einem zo, wanneer een bede deed, dat de Herr niet harcht, niet zo? Maar hij deed. 17e en 18e vers. O Herr God, dat is zo, dat de Assyriën kjennichs allen vernicht ha, van de nationen en ihre landen. En ha jette en vier gesmeten, dan de weer keine jette, over wat mensen hen gemaakt hadden, halt en steen. Dat is waarom die vernicht worden. Wat des Rabschekker zegt, weer zo, jo. Hij deed niet buiten te pochen, wanneer hij zegt, wat hij hier zegt. Dat Assyrië alles vernicht had, waar ze aankwamen, en hadden de jette verbrand. Oba, 19e vers. Nu dan, o Herr God ons God, ik praat die, raad ons uit zijn hang, zodat al die kjennichrijken op de eerd weten kennen, dat du, Herr God best, du alleen. En nu wordt de profeet Jesaja aan dem Herr zijn antwoord brengen. 20e bij 22e vers. Dan zegt dem Amos zijn Jesaja naar Hezekiah, en zeid, zo zegt de Herr God, Israël God. Wat u te mij gebed hast tegen dem Assyriën kjennichs Sennacherib, ha ik gehoord. Dit is wat de Herr God tegen am gezegd heeft. De eindlaatste Zionsdochter heeft die veracht, en heeft die uitgelacht. De Jeruzalem-dochter heeft kop tegen die geschudderd. Wem hast du veracht en gelasterd? En tegen wem hast du die stem naar hecht geheeft en hoognezig gecheckt? Tegen Israël Herr je God. En nu laat God weten wat hij met Assyrië doen wordt. Hast du ein Wort voll Sorge, weißt du nicht übt mich gern, und sitzt du jeder Morgen, wovon du loskämpfst, tjänst du Jesus Christus, tjänst du so ein Freund, weißt du dort, hij läuft die, Jesus sagt, komm du mir, sie mein Kind, tjänst du Jesus Christus, tjänst du so ein Freund, weißt du dort, hij läuft die, Jesus sagt, komm du mir, sie mein Kind. Sei am Wort op en hoort es, dort alles wordt gekriegt. Hij is am Kreuz gestorben, Jesus, der heilt deinen Schmerz. Tjänst du Jesus Christus, tjänst du so ein Freund, weißt du dort, hij läuft die, Jesus sagt, komm zu mir, sie mein Kind. Hast du ein Wort voll Sorge, weißt du nicht, hüt
dich Herr. En sitzt du jeder Morgen, wovon lustlos tjänst du Jesus Christus, tjänst du so ein Freund, weilst du dort heiligt die, Jesus sagt, komm nimm mich in mein Tent, tjänst du Jesus Christus, tjänst du so ein Freund, weilst du dort heiligt die, Jesus sagt, komm nimm mich in mein Tent. 23 en 24 vers. Derch de Bibel hast du dem Herr Gott gelastert, en hast gesagt, met al mijn krijgswagens zie ik met dat hegste van de boy gekomen, naar de zijde van Lebanon, en ik wil al de hoge zijdebeem doorsnijden, en al de baaste downenbeem, en den woud van zijn Karmel. Ik ha je groofd, en ha vreemd water gedronken, en met mijn voetzolen ha ik al die rievers opgedreigd van de gelagerde steden. God zegt hier waarde, wat de Assyriën kjennichs zich met pochen deed. Boy, hole am nicht ab. Wildnissen zijn geen probleem. Hij grooft barms van het zinnen met water te krijgen. Wanneer de rievers am steg zijn, dan wordt hij wij vinger die op te draaien. Maar nu redt de Heer direct tot de Assyriën kjennichs en laat hem weten dat wat hij, de kjennichs, heeft kon voor dich brengen, heeft eindelijk de Heer God gedaan. 25 en 26 vers. Hast du nicht gehoord van lang terug hoe ik dat gedaan ha? En hoe am aanvang ik dat alles moek? Nu ha ik dat voor dich gebracht, dat du zo's groot deden, met een wandram vernichten, zodat het alles te grond is. Daarom hadden de inwoners geen macht. Zij werden erstaunt en bedutst. Die werden zoals dat gras am vlek, en zoals dat green getjeks, zoals dat gras op de huisdekken, en zoals de karren die verdriegt, eer dat opgewassen is. Dat heet, de nationen, even de Assyriën kjennichs gewonnen hadden, kunnen niet tegen aanzennen, wils God den had ne vaart gegeven en hoorde. En de Jesaja redt nu weer van zijn profetie. God zegt, 27 en 28 vers, aber ik weet waar du woonst, en waar du eruit jest, en waar du in aankomst, en den groot het oor jegen mij, en wils den oor, en den klamoer jegen mij, no mijn oren gekomen is, boor ik een hoke en diene nees en aandonen, en mijn bis en diene lappen, en ik word die terugnemen de lang den weg, den du hergekomen best. God zegt, du best in mijn land en gekomen, du hast hier gepocht, aber nu word ik mijn hoke en diene nees en aanhoken, en word die uit mijn land ruittrekken, en die in huis trekken. En nu wordt de Heer te Hezekiah reden, 29 vers. En dit zal een teken zijn te die. Je zullen dit jaar zo'n eten dat van zichzelf was, en in dat tweede jaar dat wat van dat gewassen is, en dat derde jaar waar je aanzaaien, en eerste, en wijngaarden planten, en dat vrucht daarvan eten. Dat schijnt dat wils de Assyriën armee daarin aan Jeruzalem gelagerd weer, hadden die vormen niet er land kunt aanzaaien. En nu versprook God aan, dat zij worden genoeg te eten hebben van dat wat vrijwillig wassen wordt, en in dat derde jaar worden zij sogar aanzaaien kunnen. Ze nachrebben zijn armee, worden niet door zijn dat te verstieren. 30 bij 32 vers. En de eeuwige bleven zend waar de aanwartelen en de eerd en worden een hecht wassen en vrucht brengen. Dan van Jeruzalem zal door een eeuwigbliefsel uitkomen, en die van den Sionborg uitretsen, dem Herr God zijn eeuwen wordt dat doen. Daarom zegt de Herr God wegen den Assyriën kjennichs, die wordt niet in deze stad aankomen, en hij wordt niet ene veil hier zitten, en wordt niet ver deze stad komen met een schild, en wordt zich hier niet lageren. Jesaja zegt hier wat zij broven,
aber dat is dem Herr Gott zijn woord. En we gaan, wat dat volk en de stad gewundert hebben of de Jesaja een werkelijke profeet weer. Als hij je profeteerd had, dat een jongvrouw ohne een man wordt een zin ter welt brengen, waar zij zo gedacht ha, nou dat is een zeer bijzondere profetie. Wanneer wordt dat passeren? Nou, dat wordt nog bij 700 jaar zijn, eer dat passeren wordt. En geen van die dan door weer, worden dan ram zijn dat te zijn. Maar nu moet Jesaja een profetie dat met dat te doen had, dat dan krijgt passeerd. En zij worden dat er vele daarvan zijn. Daar is de Assyrian armee rondom Jeruzalem. De armee had alles vernicht, waar ze gaan komen. Allemaal had grote angst voor den. Nu zegt Jesaja dat deze armee, die staat niet en nemen wordt. Die worden dan niet eenmaal één veel, en die staat een aanscheten. Daar weer bij 185.000 soldaten daar rondom Jeruzalem. Nu denkt hij dit een beetje na. Kan het werkelijk zo'n geven, dat van die 185.000 niet één wordt een veel en die staat een aanscheten. En weet, wanneer bloos één soldaat, één veel, wordt haar en die staat een aangeschoten, dan wordt Jesaja zijn profetie niet zijn woord gewaast. God zei door Jesaja dat er niet één veel wordt geschoten worden, en weet, dat is een kracht zoals het passeert. Nu kunnen die mensen weten dat Jesaja een ware profeet weer. God zei, hij wordt die stad raden, en hij wordt dat doen voor 2 oorzaken. 34e vers. Dan ik word deze stad beschützen, die te raden, am mijn eigen halve, en am mijn deine dooft zijn halve. Hij wordt die raden wegen zijn eigen grote nomen, zeg maar. God deed veel dingen voor zijn nomen halve, en dan verdooft zijn halve. Zeg maar, God had dooft leef. Hij deed veel, am dooft zijn halve. En weetst, vriend, dooft had nog een hegere bereimde zijn, een zijn die van een jongvrouw geboren weer, ohne dat een man daar irgend wat met te doen had, de Heer Jezus Christus. En die deed zijn de raden die aan hem geleven en aan hem vertrouwen. En wanneer een Gotteskind naar dem Vader beden deed en Jezus zijn nomen, dan deed die Vader antwoorden, am Jezus zijn halve. 34e vers. En dat passeert en die nacht, en hark nog dit, dat dem Herr God zijn engel uitging en sloeg 185.000 en de Assyriën erlogen, en als zij tidig 's morgens opstonden, zij werden door al de dode charpen, 185.000. Dat is interessant, zoals dat hier zegt, en als zij tidig 's morgens opstonden, werden door al de dode charpen. Jo, de Assyrianen woeken 's morgens niet op, en waarom niet? Nou, die waren alle dood. Dat meent dan, dat als dat volk in Jeruzalem opwoekt 's morgens, vangen zij door 185.000 soldaten dood, buiten de stad. 36 en 37e vers. En zo verleed deze Nacharib en ging terug en woonde in Nineveh. En dat passeert, als hij aanbeden deed en zijn afgod Nisrach zijn huis, dat Adremelech en Sharezer zijn zeens, am met een zwaard doodmoeken, en ze redste uit naar dat land Armenië, en Esserheden zijn zeen, regeerd en zijn steden. Interessant dat zijn ene zeens am aanbrachten, en dan uitredste, op een andere zin neemt dan den troon en regeerd. De profetie die tegen dem kjennichs gemaakt wordt, weer buchstäblich herveld en de tijd. Nu zie ik bij dat 20e kapitel, en dit is waarde een zeer interessante poort. Veel mensen worden met vele kennen met deze Hezekiah, wil ze ook wat ähnlicher ervaren ha als hij deed. Behoud dat des Hezekiah een bijzondere kjennich weer, door weer noodooft 6 kjennigen was die zo weer als des Hezekiah. Hij deed dat wat recht weer in dem Herr God zijn ogen, groot zo als zijn vervoerder doof gedaan had.
En dat is wat God zegt van Am. 2 Kjennichs 20, de eerste vers. En die dag wie Hezekiah krank, bat hem storven. En dem Amos zijn zin, de profeet Jesaja, kwam naar Am en zei te Am, stel dien huis in ordning, dan du worst storven en niet leven. Hezekiah zijn krankheid is 3 maal beschreven in de schrift. Meer als je dat met zijn zwoer was, voor Jesaja dem Hezekiah, die nodig te brengen dat hij storven wordt. Maar wanneer we daar niet aan denken willen derg weg, dan is het toch zo dat we alle worden storven moeten, buiten wanneer de Heer Jezus terugkomt in de ontdekking. De Bibel zegt in Hebreeën, dat 9e kapitel, 27e vers, en zo als het bestemd is voor de mensen eenmaal te storven, en nadem dat je recht. We weten niet graag wanneer dat wordt zijn, maar dat wordt passeren. En wanneer hem dat met eenmaal gezegd wordt, dat eenmaal een paar maanden heeft te leven, dan is het met eenmaal ganz anders met dat wat een in deze wereld heeft. 20e en 21e vers. Dan draaide hij zich met zijn gezicht naar de wand, en beet te dem Heer God en zei, ik vraag die, o Heer God, behoud nu hoe ik verder gewandeld ha in waarheid, met een volkomen hart, en ha dat gedaan dat recht is in die ogen. En Hezekiah hield zeer. Mij is zo, dat wordt voor diesem Hezekiah zijn aanverhaft geweest. Hij wil nog zoveel doen voor dem Heer God. Er zijn nu ook eenmaal predikers die gezegd wordt, dat ze een dodeskrankheid hebben, en die kunnen dan metvelen met dem Hezekiah. Hij weer nu in zo'n laag, dat bloos de Heer God hem helpen kan. Ik geloof van harte dat wanneer we krank zijn, dan zullen we naar dem Heer komen en je bed. En we zullen ook anderen vragen of zij niet ook willen beden voor ons. Ik heb in mijn jaren als prediker veel kranke lied bezocht en voor den je bed. En je deed de Heer gezond maken, anderen niet. Dat is je dan dem Heer zien zaak, of hij hele wel of niet. Eenerlei is zeggen. We hebben een betere stad aan te gaan, wanneer we waar de geboren zijn. Nom hemel. En de dood is de der, die ons doorheen brengt. En dag, de Heer stelt ons manchmal ook op een proef, en heeft meer van ons hier in deze wereld te doen. Meer dat nächste Mal. God is zegen, mijn vrienden. Jesus weet, versprach ik zie, dat geeft hij ons zichzelf, en gebed kent hij nur die, heeft die op van